In een vol sporthal begint vanavond het jubileumweekend 12 keer 11 jaar Marotte Zittert. Een hoofdrol hierbij is weggelegd voor de Sint-Joep en de Philharmonie, die hier met gasten van binnen en buiten Zittert het programma gaan verzorgen. Een zittersleedje zit, maar Ritse Bil wit geldt geen verschil tussen de Harmonie, Sint-Joseph en de Phil. Maar dat verschil, dat is er wel. Met deze twee harmonieën gaan we vanavond een geweldig muzikaal spektakel beleven. Leon en Paul-Jean, wat is het verschil? Het verschil waarin? Tussen de Harmonie en de Phil. Of tussen de Sint-Job en de Phil. Of Sint-Joseph en de Phil? Wat is het verschil? Dat is een heerlijk, maar dat moet recht uit het hart vertellen. Bij het beginnen. Omdat we op vrijdag repetities hebben, blijven we langer op een zaal hangen dan de Philheid op dinsdag repetitie. En moet werken op gewoon zich, dus die kunnen het nooit zo laat maken. Dus daarom krijgen we weer onder de naam dat we een beetje een zoepharmonie zijn. Dat is ook 100% waar. Veer zijn stukken serieuzer, onze baromzet. Er is geloof ik 10 of 20% en hebben we de Sint-Joep dagen nog niet geteld van wat van de Philheid. Dus dat heeft 100% gelegen. Het is ook zo dat de Sint-Joep niet 100% zitters is qua lui. Dus we hebben wel, lui wonen allemaal in Zittert, maar zijn niet zo betrokken bij de binnenstad van Zittert als bij de leden van de Phil Waal zijn. Dat zijn eigenlijk, denk ik, Ja, de grote verschillen. Ja. Muziek wordt vertrouwd, is hetzelfde niveau, we kregen allemaal dezelfde punten. En wat nog een groot verschil is, Veer hebben een dirigent en ze hebben een dirigent te. Dat was ik gewoon vergeten. Het Yes. tupje. Kijk, en dat is zo leuk om daarvoor te kijken, zo fijn om zo'n dirigenten te kijken. Daarvoor letten die ook op. Dan aan een dirigent. Tenminste, voor mij dan. Ja. Er zijn ook jullie wat het jaar andersom zijn. Maar daar hebben we het nog niet over. Dankjewel. Graag gedaan.
And when you look around, you know the room by heart. I have never dreamed it. Have you ever dreamed a night like this? I cannot believe it. I may never see a night like this, where everything you think is incomplete starts happening when you watch it. Could you ever dream that I have never dreamed like this? Before my eyes, that silhouette creates a little night I can forget. We have the sound of something special I can rest. If I resist temptation, no, I know for sure that I will lose the bet. I have never dreamed it. Have you ever dreamed a night like this? I cannot believe it. I may never see Heeft hem toch maar weer gelapt, hè? Dank u, dank u! Ik vraag een hartelijk applaus voor niemand minder dan, ik mag wel zeggen, ons eigen Beppie Kraf.
liedjes voor u zingen. Ik wil beginnen met het liedje wat ik vind het schoonste wat mijn pap gemaakt heeft. Gelukkig niet de muziek en zoals hij allemaal doet. Dat is Verdi. Ja, er is alleen een tekst gemaakt. Maar ik zou willen vragen, zing fan met me met. Laat u samen genieten van het leven. Laat ons samen genieten van het leven en in vreugde weer iedere dag beleven. Want het leven, dat hoort toch maar even. Daarom zingen we weer tezamen, maak het ervan. Een lach en blij gezicht staat op iedereen. Dus geniet van het leven dat is zoveel. Laat ons samen genieten van het leven en vreugde weer iedere dag beleven. Want het leven, dat hoort toch maar even. Daarom zingen wij weer tezamen, maak het ervan. Er is de zon in het leven, soms een zee, nu is wat wind. Ja, dat moet te veel dan, heel gauw vergeten. Want op een tijd dat ze verleden en weer schijnt. En dan zie alles ook weer verdwijnt. Het geluid dat kunt niemand bespreken. Dan is het zover om te zingen. Laat ons samen genieten van het leven. Zingen weer tezamen, maak het ervan. Nog een zin in een dag, zolang als het maar. Nog een zin
was heel wat alleen. Hij maakte muziek dag en nacht. Het hield van zo'n liedjes bedacht. Die zingen de lui nog zo weer. Al in van jaren met plezier. Dat krijg je weer zijn liedjes terug. Door windelijk zijn grootste geluk. Dan straalde hij voor zijn publiek. Als hij zo'n liedjes zien muziek. Van deze kant, ja deze kant. Speelde accordeon en dan zong iedereen. Speelde accordeon, zoek ons iedereen. Speelde accordeon en dan zong iedereen. Met hout en
tussen de bomen. En geeft het even niet zo goed, al leert daar niet zo'n koude pot, nee, want alles kapot. Geluk in de wonder, de hel zit weer als baby bij. Het leven geeft zo gauw voorbij. Laat de zon in die hart, ze schijnt al voor in de lijn. Het doet maar je leven, dus geniet aan het leven. Laat de zon in die hart, ze schijnt al voor in de lijn. Het doet maar je leven, dus vergeet niet te leven. Is de niet gelukkig, het is soms verdriet. Alles gebeurt, vergeet dat niet. La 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 la. La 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 la. Geniet van het leven. Kom op jongens, op energie. En al de zon en die nacht, ze schijnt toch weer in de lijn. Het doet maar je leven, dus geniet van het leven. Dansen met die verloren met iets dansen en springen tot in alle eeuwig. Ja, in de
16. Vosselop, Gergen gewoon terug. Zo hoor je nu het werk. Dan nu moet je bloemen genoeg delen aan de foto die beloofd wordt. Heel goed. De film, geweldig. En dan zeggen ze me, we moeten naar Copacabana om vastelovend te leren vieren. Is dit vastelovend of is dit vastelovend? Ik heb schoot in best genomen vanaf, heb schoot en vlak vastgehouden. Heb de eer hoog gehouden van de film. Wat wil ze me eigenlijk zeggen? Eindelijk. Ik wou er alleen even zeggen, toen heb ze het leeg van de wagen nog brennen. Maar de hoofd zijn wel een boete te gaan, want het is al inmiddels goed gegaan. Dat wou ik even niet. Dank je Frans, dan maak je het nu deien. Ingeborg, dirigenten van de Philharmonie. Dat waren een fantastisch optreden. Wie heb je erg voorbereid hierop? We hebben dus best wel een tijdje hierop voorbereid en allerlei stukken uit de kast gehaald. En natuurlijk in een kieken weekend hier bij ons de humor vertegenwoordigen. Want het is toch carnaval en dan moet toch altijd de glimlach, moet toch altijd heel goed aanwezig zijn. En we zijn met de commissie bijeengekomen en hebben zo het programma in elkaar gezet. En je had Beppie als gastartiest. Wie komt je op die keus? Nou, het wordt dus ook aangedragen, maar met Beppie heb ik een beetje een geschiedenis. Ze komt uit Maastricht, gepast nog een project met haar gedaan bij Heer Fruit, hoe haar man ook lid is geweest en hoe ik dirigent was. Samen een tweetal filmpjes opgenomen. En ja, als de klik er is, dan heb ze meteen, maar ja, laat komen. En ja, Beppie voelt zich ook erg op haar gemak zo te huren. Het wordt een geweldig optreden. Dankjewel. Dank je.